I'm home. Het is super cute. Foto's gedaan. Oh god. Goedemorgen, welkom bij weer een nieuwe vlog op ons YouTube kanaal. Mochten jullie nog niet geabonneerd zijn, ga dat dan nu doen. Ik ben deze morgen, het is voor mij maandag trouwens, en ik ben off to the office. Eerste echte dag in het kantoor werken, zonder Céline, want Céline wordt vandaag geopereerd. Céline gaat er sowieso heel de week niet zijn, want die moet goed rusten. En ja, vandaag is haar operatie, dus vandaag komt hij sowieso niet, maar fingers crossed dat alles goed gaat. Maar ik ben er zeker van wel. Ik ga denk ik eerst naar de IKEA, want ik ga zo een fluffy matje halen voor productfoto's te maken. Want vandaag komt ook een nieuwe collectie online, dus ik moet nog een deel van die foto's maken. En dan moet ik die online zetten. Maar dat gaan jullie allemaal zien vandaag. Let's go. Eerste stap IKEA. Ik ben aangekomen op kantoor. Het is hier nog een beetje fris, want de chauffage stond af natuurlijk. Dus ik heb mijn sjaal nog aan. Ik heb dit in de IKEA gekocht. Plus twee verlengkabels. En ik ga nu eerst beginnen met foto's te maken van de tasjes. Oké, ik heb de Instagram foto's gedaan en nu ga ik met de camera de foto's voor op de website maken. Next up zijn de schoenen en ik ga drie paar schoenen shooten. Céline heeft er normaal twee gedaan, dus ik ga de andere drie nog doen. Die foto's heb ik ook gemaakt voor Instagram. Nu ga ik nog de foto's van de schoenen maken, weer met de camera, voor op de website. En mijn stem is precies weg aan het gaan trouwens. Amai, ik heb ook echt wel keelpijn aan het krijgen. Hopelijk word ik niet ziek. En ik ga eens wat muziek opzetten, want het is hier heel stil. Ondertussen 3:30. Ik ga naar huis vertrekken. Ik ben zo goed als klaar met alles. En het is hier trouwens zo koud. De chauffage staat op, maar het blijft hier heel koud. Ik weet niet wat het is. En ik moet nog een paar dingen doen, zoals vlogs editen en zo. Maar ik wou dat hier doen, maar omdat het hier zo koud is, ga ik naar huis. En om 5:00 leveren ze HelloFresh. Dus daarvoor moet ik ook thuis zijn. En ik wou ook nog snel iets gaan halen in de winkel. Dus dat ga ik nu nog allemaal doen. Ik ben net eventjes in de Fun geweest. En ik heb voor Céline deze beer gehaald. Die is echt mega groot en super cute. Die is echt schattig. En dan ballonnen. Een hartje en een sterretje. Maar dat ziet je nu niet. En dan ga ik... morgen, als ik naar Céline ga meenemen, morgen ga ik op ziekenbezoek en dan neem ik dat mee. En nu ga ik op naar huis. Ik voel me niet zo heel goed, hè. Mijn keel is zo droog, maar het zal wel beter worden. Ik weet niet, ik ben vandaag zo... maar waarschijnlijk nog moe van het weekend en alles. Maar komt goed, hè. Ik wil die beer al een naam geven, hè.
Maar dat is niet mijn taak, hè. Dat is Celine haar taak. En die is kei schattig. Ik wil ook één. Ik wil ook één voor mezelf kopen. En eerst wil ik nog een grotere kopen, maar dat was er een beetje over. Die was echt gigantisch groot. Dat was niet eens in mijn auto gegaan, denk ik. Of zo, jawel, maar zo heel de koffer vol dan. Dus ik dacht, niet overdrijven misschien, want dan gaat Celine ook niet weten waar dat die moet zetten of zo. Dus deze is wel cute. I'm home! Oeh! En er is toch niks beter dan thuiskomen met dit lekker schatje en lekker eten. Zalig. Ik heb HelloFresh gemaakt. HelloFresh? Yes! We got another box delivered today. And what from HelloFresh have you made? Ik heb... Ik moet zelf even lezen. Ik weet niet meer hoe het noemt. Ik heb noedels met 5 kruiden kip gemaakt. Dat ziet er zo uit. Dat ziet er ongeveer hetzelfde uit. Ja. Goed, hè? Dat ziet er super goed uit, schatje. Ja, ik heb Quick en Easy boxes genomen, want we hebben het deze week heel busy. En was het Quick? Dus, ja. Ja, op 20 minuten is het klaar. Deze was 25 minuten. Alles wat erin zit is 20 of 25 minuten. Oké. Very good. I like it. Let's eat right now. Ondertussen avond, we hebben nog in de zetel zitten werken. What's new? En ik ben naar de kapper geweest. En s'avonds naar de kapper geweest, dat is waar, dat was ik al vergeten. Mooi, hè? Ja. Ik vind het heel mooi. Ik ook. Doe thumbs up als jullie s'avonds een haar ook mooi vinden. We gaan de vlog afsluiten, maar voor we die gaan afsluiten, gaan we de comment of de... Day! Doen. En Sam gaat hem voorlezen. Comment of the day komt van een vlog net voor je verjaardag nog. En die komt van Katrijn Durings. Ja. En ze zegt, gelukkige verjaardag. Ik hoop dat je al veel leuke cadeautjes krijgt. Maar ja, Sam is zo het perfecte cadeau. Oh god, daarom wou jij die voor. Ik vond dat een perfecte comment of the day. Ik kon het zelf niet beter zeggen. Hij wou de comment eerst niet voorlezen aan mij. Ik moest filmen. Ik mocht hem nog niet horen. Dat is dus waarom. Katrijn, ik vind dat je helemaal gelijk hebt. Oké. Okay. Ja, dat is gewoon... Nee? Ja, allee. Ja, dat is waar. Ja. Oké, dankjewel Katrijn voor de leuke comment of the... Day. Wij gaan dus de vlog afsluiten. Hopelijk vond je dit leuk om te kijken. Laat zeker een leuke comment na. Mm-hmm. Doe ook zeker thumbs up. En wij zien jullie morgen.